E televidente, felicitare nós está aqui mesmo na VIP Room do Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, por isso nós estamos aqui na motivo por Minister-Presidente Demisionario di Hulanda, Sr. Dick Schoof, está aqui presente e aí vai a declaração aqui para toda a prensa presente. Ik heb tijdens dit bezoek onder meer ontmoetingen gehad met gouverneur Boekhout, minister-president Eeman, vicepremier Kroes en ministers Douwers, Wevers en Cecilia. De afgelopen dagen was ik op de klimaattop COP30 in Belem, Brazilië. Hier ging het over bijdragers die landen leveren om het doel van maximaal 1,5 graad temperatuurstijging te halen, over klimaatadaptatie, implementatie en financiering. Zaken die zeker ook voor u in Aruba van enorm belang zijn, want juist hier worden de gevolgen van bijvoorbeeld zeespiegelstijging en extremer weer direct ervaren. Zo hoor ik ook dat hier op Aruba zorgen zijn over de enorme hitte, veel heftiger dan wat gebruikelijk is voor deze tijd van het jaar. En kijk ook naar de recente verwoestende gevolgen van de orkaan Melissa in Jamaica. Nederland houdt internationaal altijd goed oog voor wat we noemen Small Island Developing States. En zeker ook voor de landen van ons koninkrijk. In het kader van de inspanning voor het klimaat wil ik premier Eeman en zijn kabinet complimenteren met het besluit om de raffinaderij hier op Aruba definitief te sluiten. We waren daar zojuist. Dat is geen eenvoudige beslissing. Maar wel een historisch en belangrijk moment voor Aruba. Vele Arubanen hebben hier gewerkt en het was decennia lang de economische motor van het eiland. Het ontmantelen van de olieraffinaderij markeert het einde van een belangrijk tijdperk en maakt de weg vrij naar een duurzame, veerkrachtige economie. En we ondersteunen Aruba actief in deze energietransitie. Daarom heeft Nederland besloten 53,6 miljoen euro, dat is van 110 miljoen Arubaanse florien, toe te kennen aan uw land. Hiermee kan het Arubaanse elektriciteitsnetwerk worden versterkt, zodat het meer zonne- en windenergie aan kan, plannen die ook het kabinet heeft. Dat draagt bij aan de toekomst met schone energie en werkgelegenheid en een brede welvaart. Wat ik tijdens mijn bezoek ook hoor, zijn de zorgen over spanningen in het Caribisch gebied. En ik snap heel goed dat de inwoners van het Caribisch deel van ons koninkrijk zich zorgen maken over die geopolitieke ontwikkelingen. En laat ik om één punt duidelijk zijn, Nederland is niet betrokken bij de militaire acties van de Verenigde Staten. De ministeries van Defensie en Buitenlandse Zaken houden de situatie in de gaten en staan in nauw contact met de Verenigde Staten. En ook met de premiers van de landen in het koninkrijk. We houden hen goed op de hoogte, dat is ook belangrijk. Wat ook belangrijk is dat de spanning in het Caribisch gedeelte van het koninkrijk niet verder oplopen. Zometeen reis ik door naar Colombia voor de EU-Latijns-Amerika top, waar we zullen spreken over de samenwerking met de Latijns-Amerikaanse en Caribische staten. Dan gaat het over handel, de veiligheid in de regio en de aanpak van grensoverschrijdende criminaliteit. Ik hoop en ik weet dat we ook in de toekomst nauw blijven samenwerken, want juist dat brengt ons verder. Samenwerking tussen landen in de regio, maar zeker ook tussen verschillende landen van het koninkrijk. Uiteraard altijd op basis van gelijkwaardigheid en respect voor ieders autonomie. Ik dank alle Arubanen voor wederom een warme ontvangst. Dank u wel en tot ziens. Televidentes, assim também nós concluímos com o lugar trata press conference aqui mesmo como lugar no VIP Room do Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, com chegada e agora que salida do lugar trata Prome Minister de Hulanda, Demisionario Sr. Dick Schoof. O camarógrafo Cornel João, a Andrew Vrolijk, para Aruba.